Het stie altijd al op zijn bucketlist. Intussen rent Otto Smit uit Kolmersweg voor de vierde keer de Nijmeegse Vierdaagse. 4 dagen lang gaat er de uitdaging om alle dagen 50 kilometer te kaaien. 50 kilometer een heel afstand en dan mag die knop natuurlijk wel omzetten. De eerste kilometer die vlug goed, maar vooral het laatste stukje is natuurlijk wel pittig. En daar mag hij wel even omheen zetten. Maar het publiek scoort hij er doorheen. De meeste mensen vriendelijk als wat. Ook is mooi wat met de meesten maar in de militairen en alle andere meesten. Alle Friesen die mij die treft onderwijs hartstikke leuk en gezellig. 200 kilometer in 4 dagen is net zomaar online en het vreegt dan ook de nedige tarieding. Ja, eigenlijk traint de hele winter wel lichtelijk door. En dan begin van het jaar om je op te bouwen. Maar langere afstanden, een keer probeer je een keer 50 kilometer te rennen. En 20 kilometer, 40 kilometer. En de langere afstand wat te trainen, zou ik zeggen. Laten we zijn Sjen richting de finish. Ja, ze het laatst eentje al, meisje. Ja, dat doen we. We begonnen best in vorm. Een beetje of net? Nou, ik ken dit nog wel maar in. Oké, nou, dan kom je nog zo'n 300 meter, dacht ik. Hè? De finish is helle en de controle knipkaart voor de volgende dag is ophellen. Tijd om de voetjes omheen te doen. En dat is ook een goeie. Alsjeblieft. Ja, dankjewel. Morgen weer. Oké, tot morgen. Maas naar start en dan best vol in de zee. En de eerste kilometer die vloot er doorheen, maar het laatste stukje. En dan begin ik alles zeer te doen. Ik vind hem de poortje nog ook wel inderdaad, klopt. Maar dan gaan we weer om naar de caravan en dan de voeten even in een beetje soda. Even een biotex en de voetjes wat insmaren en dan komt dat goed, ja.